Nou, we zijn er weer bij onze volgende recap. Klopt, live vanuit het MEC in Maastricht, waar de eerste editie plaatsvindt van Limburg Leads. En wat is dat nou eigenlijk? Dat laten we je hier zien in het Chapeau TV-item. We staan vandaag in het MEC, dit keer voor de businessbeurs, namelijk Limburg Leads. We zijn er niet alleen voor de beurs, maar natuurlijk ook voor de Next Generation Community. En we sluiten af bij het netwerkmoment, namelijk Boosters. Van 170 deelnemers zijn er ongeveer 50 Belgische deelnemers bij. En het hele regionale karakter zie je dan ook terug in de beurs. Zie je terug in de lezingen, in het deelnemersveld, maar ook in het bezoekersveld. Want de bedrijven die willen groeien moeten over de grens kijken en dan kom je bij ons natuurlijk al snel in Belgisch Limburg terecht. Zelfde spraak, zelfde taal. Maar waar vaak gezegd wordt om regionaal te denken, wordt er niet vaak gedaan en hier zie je dat dan wel tot zijn recht komen. Voor de komende editie, dus volgend jaar, is ook de bedoeling om ook de Duitsers aan te laten haken. En dan willen we ook graag een Duits plein, waarbij we in eerste instantie natuurlijk op Aken richten. Evenementen is ontstaan vanuit de vraag, dus vanuit gesprekken met de provincie, met het bedrijfsleven, met de universiteit in Maastricht. En door die partijen bij elkaar te brengen en ook gewoon na te denken van hoe kunnen wij elkaar versterken zodat de economie van Limburg nog verder gaat groeien, is het gewoon een invulling van het probleem wat op tafel lag in de vorm van een evenement. En daar zijn we uiteraard trots op. De stand hier achter mij is van de samenwerkende gemeente in Zuid-Limburg. Die daar zelf niet staan als gemeentelijke organisaties, maar aan 16 bedrijven uit de 16 Zuid-Limburgse gemeenten de gelegenheid hebben geboden om zich hier te presenteren. Je ziet dat de Zuid-Limburgse economie ongelooflijk in de lift zit. Dat zit hier wereldwijd, dat zit hier nationaal, dus wij ook. Maar we zetten eigenlijk nog wel een standje bij als het gaat om de lijnen die je hebt in de ontwikkeling. Dus we doen het gewoon hartstikke goed waar het gaat om de economie. Maar weten we ook wel van elkaar wat we allemaal in huis hebben. Je weet vast wel van je eigen bedrijf of je eigen gemeente of in je eigen plaats. Maar weet je ook wat er in de andere delen van Limburg of over de grens gebeurt. Zo'n beurs is heel belangrijk om zakelijke contacten op te doen. Maar eigenlijk ook om door je oogharen te kijken van verdorie, ja dit hebben we ook, dat hebben we ook, dat hebben we. Een beetje tel je zegeningen als je hier loopt. Limburg Leads is niet Zuid-Limburg Leads, maar Limburg Leads, dus voor heel Limburg en voor de regio. Want dat is ook een van de ambities van de organisatie en dat vind ik buitengewoon relevant. We leven in een grensregio, dat geldt voor heel Limburg, dus het is ook heel goed om het zakelijk verkeer over de grens aandacht te geven. Dat is er nu wel, een beetje, dat mag er volgend jaar veel meer, want eigenlijk is onze toekomst niet alleen hier in ons mooie Limburg, maar juist ook in de regio. En hier op de beurs wordt flink grensoverschrijdend genetwerkt. Dat klopt. Maar ook jij bent de grens over gegaan. Dat klopt, Diana. Ik ben afgelopen week naar Eupen geweest, naar de oostkantons van België. En wat ik daar deed, zie je in mijn verslag. Ja, en goedemorgen. Vandaag een lange dag. We zijn op uitnodiging van de stad Eupen, toerisme Eupen, in hun stad. Om te laten zien hoe mooi hun stad eigenlijk wel niet is. We beginnen in het klooster Heidelberg, een beschermd monument uit de 18e eeuw. Kijk eens aan, daar ligt het voor me. Wat we hier dus zien is eigenlijk een oud kloostergebouw. Er zijn nog twee nonnen over, wonen wel niet meer hier, iets verder weg. En het is nu helemaal omgebouwd tot conferentiezaal, vergaderruimtes. Je kunt ook blijven slapen. Door de stad Eupen meegesubsidieerd tot toch wel een heel mooi modern complex. We staan hier bij het Ternel Centrum, maar wat houdt het centrum precies in? Ja, Ternel hier is, je bent hier in een rij Togenwald tussen Eupen en Monschau. En je bent hier in de poort, dus de ingang van de natuurreservaat Hoge Venen. Ja. En hier op Ternel, dat is een uitgang waar een aantal van mooie wandelingen of fietstochten. En je hebt hier op plaats een informatiecentrum, waar krijg je alle informaties voor de wandeling, voor de fietstochten. We hebben een restaurant waar je kunt lekker eten. Die werken alleen met lokale producten en verre producten.
Ja, we zijn onderweg door de Hoge Venen. We zijn hier een kruidenwandeling aan het maken en een flora- en faunawandeling. Eupen staat natuurlijk bekend voor al zijn natuur, zijn schoonheid van de natuur, maar ook heel veel kruiden die hier te vinden zijn. En ja, daar kun je ook rondleidingen voor boeken met gids of alleen opzoeken. Dus ja, dat moeten we uiteraard ook beleven. We hebben inmiddels toch 1,5 kilometer gewandeld, dus dan wordt het tijd voor even een stop. Lokaal biertje van Ternils. Elke maand een nieuw bier gebrouwen en wij hebben de eer om de maand mei te proeven. Lekker. Ja, ook ideaal om te doen in en rondom Eupen is uiteraard een fietstocht. Kan gewoon op een mountainbike. Maar het is uiteraard heuvelachtig, dus e-bikes zijn uiteraard hier ook te huur. Alleen doe zoals ons en ga gewoon lekker van het hoogste punt naar het laagste. Dan kun je ook gewoon op een mountainbike. Zo, we zijn veilig uit de fietstocht geraakt. We zijn net naar de stuwdam van Eupen geweest, zeker interessant. Maar die laat ik even uit de vlog, anders duurt het te lang. Maar we gaan nu naar het parlement van de Duitsstalige gemeenschap. Ja, we zitten hier dus in het parlement. Hier zetelen 35 parlementsleden en daarachter zit normaal de regering. Wat speciaal hieraan is, je kunt het gewoon bezoeken als er geen vergadering is. Dat kan niet overal zomaar, vrijwillig, zonder afspraak. En je kunt het ook gewoon huren als bedrijf voor presentaties, bijeenkomsten, noem maar op. Toch ook wel vrij uniek. Ja, en dan zijn we in het centrum aangekomen van Eupen. Eupen heeft ook een zeer mooi historisch centrum. En dat laten we jullie de komende seconden even zien. Samen met het Stadsmuseum Eupen, wat pas vorig jaar volledig nieuw is opengegaan. Wij hebben heel veel natuur. We zijn het deur naar de Hoge Venen. Wij hebben maar ook een rode en brede en rijke historie. Ja, een bewekte historie, omdat wij ja, zeker ook ja, sommige tijden ook de nationaliteit gewisseld hebben. Ja. Maar dan ook een passé die heel belangrijk is in de textielindustrie. Ja. En al dit tezamen maakt uit dat Eupen altijd een visite waard is. Want dat is het, hè? Ja, vaak in Nederlandse Limburgers en Belgische Limburgers, ze gaan wel naar Botroge en Barak, Frituur en Michel, maar slaan Eupen over, terwijl er is hier zoveel. Maar hè? Een fout, absoluut. Ja. Ja. Absoluut fout. Ik denk dat er heel veel hier te doen is. We hebben nu een nieuw museum geopend, waar je ook de geschiedenis van de textielindustrie kunt kijken, van de bewegte industrie, ook van Eupen kunt kijken. En zeker, onze hele stad is herenoveerd. We hebben heel veel plezierlijke plaatsen waar je kunt rustig een koffie drinken of een pintje drinken of iets lekkers eten. En Eupen is altijd een visite waard. Hoe gaat het eigenlijk met het toerisme in Eupen? We hadden een groot probleem gehad 5-6 jaar geleden, omdat de hele stad verbouwd wordt. Ja. Die verbouwingen zijn nu afgesloten. Mm-hmm. En nu zijn we bezig om de toeristenaantal, die we dus 6 jaar geleden hadden, opnieuw op te trekken. Waar komen op dit moment vooral de toeristen vandaan? We hebben vooral een groot aandeel uit Vlaanderen, Nederlandstalige bezoekers. Ook heel veel mensen uit Holland en uit Duitsland. Waar wij ons moeilijk mee doen, zijn de Franstaligen. Ja. Ik denk dat het vooral met de taal te maken, omdat ze denken dat de mensen hier in onze buurt Frans niet spreken, wat dat helemaal niet klopt. Ja. We zijn een grotendeel tweetalig, zelfs drietalig. Precies. Dus dat is geen probleem. Zo, het is 9:30. We zijn 12 uur lang in Eupen geweest. Net lekker nog gedineerd bij een wine food bar, Zwaait Raum. Hele lekkere kleine gerechtjes. Maar nu is het dan toch echt tijd om terug te gaan richting huiswaarts. Ik moet zeggen, heel verrassend Eupen. We rijden vaak als we denken, dan gaan we naar Botroge of we gaan naar Malmedy. Maar Eupen vergeten we soms wel stiekem. Of toch wel vaker als ik naar mezelf kijk. En dat ga ik in de toekomst een stuk minder doen. Hier kom ik vaker terug.
We gaan weer lekker voortborduren op dat grensoverschrijdende netwerk. Hè? Want tijdens het Connect Diner was jij bij Château Sint-Gelder. Klopt, ja, want daar was een nieuw Château Connect Diner met ook als thema grensoverschrijdend ondernemen. Vanavond zijn we met de Chapeau Community te gast bij Château Sint-Gerlag in Valkenburg. Een speciaal connect-diner dat in het teken staat van grensoverschrijdend ondernemen tussen Belgisch Limburg en Nederlands Limburg. Met onder andere aandacht voor de VOCA Limburg en een speciaal trendboek Prestige. Chris, VOCA Belgisch Limburg en dan vanavond te gast bij onder andere Nederlandse ondernemers. Wat zoeken jullie over de grens? Ja, absoluut. Wij zijn hier graag te gast, want wij willen Limburg verbinden. Zowel Belgisch Limburg als Nederlands Limburg op ondernemerschap. We gaan wel shoppen in elkaar steden, in Hasselt en Maastricht. Maar we merken toch dat er nog heel veel winst te maken is in het connecteren van de ondernemers aan beide kanten van de grens. Christophe, met bureau Hens hebben jullie ook een product op de markt, Prestige. Vroeger altijd Belgisch Limburg, maar nu wil je het grensoverschrijdend maken. Is dat zo interessant? Ja, absoluut. We kijken heel sterk naar de Nederlandse markt, bijzonder Nederlands Limburg. We voelen ons ook verbonden. De twee Limburgen samen vormen eigenlijk één geheel. En wat we zien is dat er heel veel mobiliteit is, zowel van Maastricht naar Hasselt als omgekeerd. En we vinden het heel interessant dat we met Prestige nu ook die samenwerking hebben met Chapeau. En dat we dit jaar voor het eerst ook de Nederlands-Limburgse markt hebben kunnen betreden. Stel, een Nederlandse ondernemer wil zich aansluiten bij VOCA Belgisch Limburg. Wat is zijn of haar voordeel daarbij? Ja, er zijn een aantal dingen die wij kunnen bieden. Wij kunnen de poort zijn naar ondernemend Limburg, maar ook ondernemend Vlaanderen. Stel dat een ondernemer uit Nederlands-Limburg wenst te ondernemen in Belgisch Limburg of per uitbreiding Vlaanderen, kunnen wij de weg wijzen. Wij kunnen heel het administratief verhaal begeleiden. Wij kunnen kijken of er subsidies mogelijk zijn. Wij kunnen met het ruimtelijke aspect bezig zijn. Dus wij kunnen wel echt de poort zijn naar ondernemen in Limburg en Vlaanderen. Daarnaast hebben wij een zeer ruim netwerk per uitbreiding naar Vlaanderen. 16.000 ondernemers. In Belgisch Limburg alleen al 3.150 ondernemers. Waar wij de ondernemers vanuit Nederlands Limburg graag mee connecteren. Het is een boekwerk, één keer per jaar, maar volgens mij zijn er plannen om het iets breder te maken dan alleen het jaarlijks boekwerk. Klopt, we werken eigenlijk ook naar die beleving toe. Digitalisering natuurlijk is belangrijk, ook een stuk community building. We hebben een aantal events ook die we opzetten. Kleine eventjes, heel kleinschalig, maar we willen wel de focus blijven leggen op het verhaal. Prestige is nu een trendboek geworden. Elk jaar opnieuw lanceren we 100 trends. 100 trends waarvan we denken dat ze belangrijk zijn en interessant zijn voor luxe en lifestyle consumenten. En daar willen we ook trendsetters aan koppelen. U drukke lobbytijden voor de verkiezingen of begint het pas juist te lobbyen daarna? Ja, 26 mei is voor ons een belangrijke datum. Lobbyen voor de verkiezingen en lobbyen na de verkiezingen. Dus het zijn inderdaad drukke tijden en wij hopen snel regeringen te hebben. Ja, we gaan natuurlijk al de grens over, hè, Belgisch-Limburg, maar jij bent ook al de grens over gegaan met het vliegtuig. Klopt, ik ben naar Jo toegegaan, want Jo is denk ik al voor de 30ste keer of misschien wel meer, maar dat vertelt hij ons zelf, op het filmfestival in Cannes. Dus ik ben er even naartoe gevlogen om te kijken wat de impressie van dit jaar is. De 72ste editie van het filmfestival in Cannes. Wat zijn dit jaar een beetje de hoogtepunten waar? Ja, het weer, hè. Dat is absoluut de hoogtepunt. Dus we staan met regia daar, dus op het strand zie je geen kip. Nee. Dus wat dat betreft hadden we weer met de stad kunnen blijven. Maar we komen voor de film. Dus net naar een persconferentie geweest met Penelope Cruz en Antonio Banderas. Ja, dat is zeker niet Penelope Cruz, dus wel een bekend gezicht hier in Kamp. En volgende week, nu aanstaande dinsdag, komen Leonardo DiCaprio samen met Brad Pitt, die voor het eerst samen in een film spelen. Van Quentin Tarantino. Elke dag zijn er meerdere films die eigenlijk op verschillende momenten in verschillende zalen in première gaan. Ja, daar spelen honderden films in totaal. Dus dat
Er gaan hier ook duizenden mensen per dag naar de film. En 5-6 verschillende bioscopen volgens mij. Ja. Bioscopen plus hier. Het verlengde, die hoofdzaal is geloof ik iets van 3000 mensen. Dus dat is en de hele dag door, van 's morgens vroeg tot 's avonds laat, film. En conferenties en interviews. En, dus ik geloof dat er iets van 50.000-60.000 mensen, professionals, alleen al naar kan komen. Dus journalisten, producenten, noem maar allemaal op. Het festival heeft de titel zichzelf opgelegd, het belangrijkste festival van de wereld op filmgebied. Dat staat een beetje onder druk, maar ze willen dit jaar een comeback maken. Waarom staat het onder druk? Nou, vorig jaar hadden ze een wat mindere aflevering van zijn verhouding. En dat kwam onder andere omdat ze een beetje herrie hadden met Netflix. Ze wilden geen enkele film van Netflix hier hebben. En die hebben tegenwoordig toch wel behoorlijk wat invloed. Ja. Nu hebben ze een soort compromis gesloten dat Netflix mag hier ook door hun geproduceerde films lanceren. Alleen doen die niet mee in de competitie voor de Gouden Palm, omdat de organisatie hier vindt dat ze de Gouden Palm winnen met een film die ook in de bioscoopzaal te zien. Ja. Dus dat is een principe. Goed. Nou goed, en de komende dagen houden we alles op de hoogte, jullie op de hoogte, via blogs, en onze social media kanalen. Dus we blijven je volgen, joh. Ja, en misschien gaat dat nog opklaren. Ja, dat zullen we zien. Dit was een grensoverschrijdende vlog, mogen we toch wel zeggen. Grensoverschrijdende recap. Volgende keer blijven we weer iets dichter bij huis wellicht. Maar dat zien we de volgende keer wel. Tot dan. Doei.